ja, het weer leuk en Happy weer wel aardig bekend. We hebben wel mooi de platen maken, we hebben vaak op televisie geweest. Maar het weer net zo dat ze vreus in de bosjes lijnen. Dat meen ik, ga ze net lezen, jong. Waar ken haar net van dit nummer? Happy Posma, die in de jaren 80 bekend wordt met het duo Happy en Happy. Goed 30 jaar had ze met haar nicht Happy verskate nummers opnaam, werd trocht ze al gauw opvallen. Beide jongeressen zitten eerst in een band van fjouwer, maar het merk Happy en Happy blijkt een gouden greep. Nou, we gaan naar Waskemeer, daar zit een studio en daar hebben we toen heen geweest. Toen hebben we 2 nummers opgenomen. En dat wie ik lig op mijn kussen en Winnie Wanna en er weer nog één, dat weet ik zo net meer. En dat bandje wat we daar toen maken hadden, dat hadden ze een Hilversum stuurd. Nou, en Hilversum die hier wel belang bij Happy en Happy, alleen net bij Groepke. Dat is weer jammer, maar nou ja, zo ben we eigenlijk ontstaan. Happy en Happy. Ja, dus die ben eigenlijk de oren verleden ben een beetje Oscar, zeg maar. En, nou ja, toen weer het groepje gebeurd, zeg maar. Want ja, toen kregen we er ook met Happy en Happy. En dat weer nieuwe nummers opnemen. En nou ja, erop uit een optredens. Dus toen weer net meer optredens van een Julianne, maar een hele uren. En dan ging het wel oerel heen, discotheken en ja, van alles en nog wat. Maar dan ging het gewoon om een hele uren jongen en dan weer het weer gebeurd. En dan elke week aan een paard of hoe is het? Ja, nou ja, het weer wel eens dat je van de ene plak naar de andere plak gangst. Het weer maar een hele uur optreden en dan is het misschien wel 2 of 3 op een jaar. En als het een beetje binnen in de buurt ligt, dan maar het weer voor ons altijd wel een heel en reden. Want ja, we moesten hierbij komen. En weer meestal, ja, je rijdt wel eens in de omstreek, maar meestal weer het in Holland 2, 3 uur rijden en dan of doe je snel wat, of doe kost wel weer om de huis. Dus wist wel de Julianne kwijt zijn, maar van het, nou ja, moest verklaaien, moest optreden, moest de boel weer inpakken en ja, gang wel Julianne mij. Dan wist ik midden in de nacht weer dus. Hoe wie dat in die tijd? Ja. Wat wie dat van leven? Het weer wel, nou ja, het weer bijzonder voor ons, want wie, dus ja, dat weer net wend natuurlijk, die wereld van waar de artiesten al hierin. Maar ja, hoor Happy die kon haar daar wel aardig in vinden volgens mij, maar ik vond het optreden en het opnemen van de versjes vond ik hartstikke mooi, maar alles wat er omheen zit, dat hoorde van mij net. He, maar ja, dat kreeg er wel bij natuurlijk. Dat kost net. Maar ja, daar weet ik misschien wel wat te nuchter voor. Je hoeft net heen van het oor te blazen om iets waar je kent. Maar je bent toevallig wel heel bekend. Ja, nou ja, dat jij er dan bij. Het duo beleeft mooie tijden. Want net alleen nog treden ze oerl op in Nederland, ze gaan ook richting het buitenland, liekers Mallorca. Een mooie bijkomstigheid wie dan dat ze er ook voortendadelijk een vakantie met de malje onvers plakken konden. Doch had al dat reizen hier een flinke impact. Als je naar België gangst en dan nam je net de tijd om even fatsoenlijk te eten of zo. Want ja, dat kon. Er was eerst een werk om daar te komen en dan moest er op zo'n tijd wezen. Nou, dat is wel eens een beetje geleefd, denk ik. Net altijd op een goede manier? Nee, dat want we hadden een keer meemaken van dat we een optreden gewoon heen en dat weer wel in de tijd dat er nog geen mobiele telefoons waren. Hè? Dus we waren ergens in Holland 2, 3 uur voor het West te optreden en we kwamen weer om en toen zei Happy aan mij van ja, ik ben bellen, je moet er nou daar en daarheen het optreden. Nou, gewoon weer 2, 3 uur. Dat was net leuk. We waren blij dat we thuis waren. En, maar ja,
Succes, een mobiel telefoontje docht dan heel wat, want dan hier even bellen kent en even zeggen kent van nou, je kent er wel blowen, want daar en daar mama nou heen. Ja, dat weer wat anders. Dus dat weer wel dingen, ja, best wel, ik bedoel, dat gaat in de code klein zetten en we moesten altijd best wel 4 reizen hier, voor ons gevoel om, jaloerkes jongen of weet ik het wat. Nou, dat rand dan altijd wel wat uit, want ja, er zijn wel mensen die wonen en die praten. De reis die loopt ten einde en wij... Ik hield net messenbold. Want ja, waar kan nou zeggen van ik ga die doen en ik ga die doen en weer hartstikke leuk. En de meeste artiesten ben ik heel aardige mensen en ja, en ik ken dit al je zien laten. Nou, dat is leuk toch? Ja. Ja. Ja, maar dat lijkt nogal wat om Dat lijkt, te laten. ik zie zelf wel, hebben zelf wel singeltjes maken. Ja, nee, maar dat weer, ja, dat weer, ik had er geen spijt van. Nee, nee. En is er dan eigenlijk iets, een soort van mooiste herinnering uit de tijd? Van dat vond ik geweldig, dat zeg ik nooit vergeten. Nou, ik ga, we gaan dan ook wel eens optreden bij, geestelijk gehandicapte band. Nou, hartstikke mooi hè, echt weer. En dan wonen ze maar die jongen, hè, nou, dat weer echt een belevenis. Want die band die vonden dat zo mooi en zo. Dat vond ik prachtig. Bij zulke dingen optreden. En dan leer ze even met de microfoon, leer ze even meisjongen, dan hartstikke mooi. Het was echt leuk als je ergens in een tentfeest was. En ze hier een groot feest al, ja, dat was echt mooi. He? Zag je alles in eigen charme misschien wel? Ja. En nou ja, ze hebben heel praten. We gaan eigenlijk wel in Amsterdam geweest en dan in die discotheken geweest dan, travestieten werden ze verklaard als, nou, ze kozen net van een man of vrouw onderscheiden. Dat wie ik een heel belevenis, ja, dan baseren dat hier een van ons leven nog nooit meemaken. Dus dat hier echt weer iets. Happy is Joetonedij actief op het Dokkinga College in Dokkum. Ze begint als schoenmaakster, maar nu is ze al met 9 jaar werkzaam als conciërge op de vakskolen. De oud-jongeres koe al met pensioen, maar dit werk is voor haar heel dierbaar. Dat contact met de jeugd en gewoon het huwelijk gebeuren, doe best vrij. He? Ik ga net een baas die me op een vinger shot van wat ik doe en ik probeer het zo goed mogelijk te doen. En het is ik ik zet me voor 110% in. Maar ik vind het hartstikke leuk, nog steeds. Ik vind het nog steeds zo leuk als ik je toen begonnen ben. Dus dat is wel een teken. En ik vind echt, je moet echt maar plezier naar je werk gaan. En dat gaat nog steeds. Wie het oors was, dan weet je misschien wel net meer was. Maar ja, het is wel zo. Dat is misschien wel een van de belangrijkste dingen. Ja, dat vind ik wel. Als je werk gaat en je gaat er net met plezier in, dan denk ik net dat je dat heel lang volhouden. En ik had het nog steeds wel. En het kan ik zo omslaan, maar dat weet je toch net. En dan maar goed dat net iemand dat voorspellen kan. Maar als ik nou ben, kan ik me nog goed rijden. En de band die vind ik hartstikke leuk. En, dus ja, dan denk ik echt van, let me nog maar even terug in. Ik zou mezelf net een hele week tussen zetten achter de geranium, zo eerlijk te zeggen. Maar dat zal aan de tijd komen dat het wel zo is. Ga je aan een dobroodje? Oh, dat vind je toch lekkerder, of net? Ik vind Ben belangrijk en Ben mag gelijk behandelen. Daar ben ik gewoon voor. En daar ben lietse boefjes bij. Mama's jaren nou ja, dan mag je wel op die strepen staan. Dan mag ze wel, doe ik net maar oorlingen worden laten en ze moet wel weten wat mij en wat net mij. Maar ze zijn er nooit leuk op mij. Ik ga me wel eens over, want ik ben best wel eens een keer leuk best op in dit vreemde dingen uithalen. En dan komt ze in Dokkum zien en dan ren ik je terug de stad en zeg, happy. Dus ja, dan denk ik van, ja. Ze nemen het echt wel van me, jongen. Ja, en de band, ben die op een hechte van het verleden van Happy? Ja, ik vind het heel, want we zijn eigenlijk in 81 begonnen met Happy en Happy. En de band die vinden de muziek prachtig en die jaren dan van Beb en Paken, want ja, ze waren nog net eerst geboren. Jaren dan van Beb en Paken of van Heid en Mem misschien.
Oh, dat is happy van happy en happy. En dan vregen ze, ja, mijn beppe zei van, joh, ben happy van happy en happy. Ja, dat klopt. Maar ze vinden muziek ook prachtig. De jeugd vindt Nederlandstalige muziek mooi. En dat ik me net indenken kan dat door het wikkelen op mijn kussen in 81 zang, dat ze dat nog steeds leuk vinden. Nee. Dat is wel, ja, ik vind dat een beetje, ik kan dat net echt bevatten. Dat de jeugd de Nederlandstalige muziek zo mooi vindt. Na een carrière van goed 30 jaar en verschillende comebacks komt er in 2011 een eind aan het duo Happy en Happy. Als ik nou op Nice, dan denk ik van, nee, het weer mooi geweest. En dat wie ik zei, dan de laatste keer dat Happy zei van, nou, ik hou ermee op. En nou, toen zei ik, dan stap je we gewoon allebei. En dan had ik wel vragen van, nou, waarom goes net mij een oren happy? Nee, dat wie maar in een happy en dat wie en wie. Dus daar hoef ik net een vervanging voor. En alleen nog vond ik helemaal niks. Dus het is, nee, ik heb geen spijt van dat we toen stappen zijn en dat het helemaal gebeurd is. Ja. En jongen, doe je dat nog wel eens? Jawel, op school had ik het nog wel eens dingen. En ze vragen nou wel eens, ja, nou happy. Oh, happy, dat was jongen. Maar ja, zo, ik ga rookt, ik ben er nog een jaar oud, maar ik ga rookt en dat had wel invloed op de stem. Dus dan wordt het een beetje, dan is een beetje een donkerbruin stem. Maar dat wil net zeggen dat ik net best jongen ken. Maar dan moet me gewoon even een protje helpen, maar dat doet de band dan wel.